Ah, ik mis veel, maar ik mis veel ook. Hoe zit hij? Als het. Zeg het er ook al. Huh? Huh? Wat zeg het er ook? Helemaal man. Ik heel elke goede dag. Dat is maybe. Zanderlijk. Oei. Wie? Als hij ex Barbara, waar was hij? Huh? Barbara? Nee, als een avond is het safe, wat ze mij weggezegd toen hij ze bestaan je. Zo, ik zei nog laat je met na te praten, gewoon, dat wil het ook toe. Van mij niet. Maar ik is die niet kwaad met haar. Huh? Saya sian. Hello. See my fucking son, yeah. How are you doing? What the boy? Ada Ripa. No. Bros.